De Hannelingen van de apostels. Haadstik 24. 3 dagen nadat Festus in zijn provincie komen weer, ging uit Caesarea naar Jeruzalem. En de hegepriesters en de voornaamsten van de Joden tjenen een aanklacht tegen Paulus bij hem in. Om Paulus de voet west te zetten, vregen ze hem bij wijze van gunst dat die naar Jeruzalem gaan laten zoeken, wil ze al een plan opmaken heen om hem onderwijs te overvallen en te vermoorden. Festus antwoordde likwijls dat Paulus te Caesarea in arrest houden worden zou, maar dat er zelfs met gauwens daarheen aanreisje zou. Let dan nemen voormannen zei mij mijn reisje en hem aanklaaien als er wat mis is met die man. Hier nog maar zo'n 8 of 10 dagen bij haar te houden, toen ging er weerom naar Caesarea. De oordeldijs hadden er een rechtszitting en liet Paulus verbrengen. Doet ieder weer gingen de Joden die uit Jeruzalem komen wienen om hem heen staan en brachten gans zware beschuldigingen tegen hem in. Dit ze likwijls net weer met konen, want Paulus spreekt van hem aan en zei: ik ga niet dienen tegen de wet van de Joden, of tegen de tempel, of tegen de keizer. Festus woer de Joden te willen wijzen en joeg daarom Paulus dit beskier. Hebben jou er wat op tjen om naar Jeruzalem te gaan, om daar toch mee over deze kwestie berocht te worden? Toen zei Paulus: ik sta voor de keizerlijke rechtbank, daar ik berocht te worden. De Joden heb ik niet misdien, lik als jou ex kon weten. Als ik dan schuldig ben en wat dien heeft dat de straf opstiert, verzet ik me er net in om te sterven. Maar als er niet van aan is wat die lui me in de schoon schouwen, kan net een me aan harden uitleveren. Ik beropt me op de keizer. Toen lei Festus oer bij zijn bijzitters en antwoordde: op de keizer hebben jou beroepen, naar de keizer zullen jou gaan. Een 3 maanden later kwamen koning Agrippa en Bernice in Caesarea om haar opwachting bij Festus te maken. Omdat ze er dagenlang hingen bleven, lei Festus de koning het geval Paulus voor, met de woorden: er is hier een man die Felix in arrest bliuwt litten had. Doet ik in Jeruzalem weer, hebben de hegepriesters en de artsen van de Joden daar een aanklacht tegen hem intjenen en daarop aanstaan hem te veroordelen. Ik heb haar antwoorden dat het bij de Romeinen geen wissance is om een meisje bij wijze van gunst uit te leveren, als de beschuldiger net eerst de beschuldigers voor hem oorhaan had en de kans kregen had hem tegen de aanklacht te verwarren. Doet ze hier tegelijk bij mij komen wenen, heb ik voor ten ene de oordeldijs een rechtszitting houden en de man verbrengen litten. De beschuldigers die om hem heen stienen, brachten geen enkele aanklacht tegen hem in vanwege gemene streken. Zat ik doch verwachten hier. Maar ze hienen wat kwesties bij hem over haar eigen godsdienst en over een Jezus die staan is en dat Paulus van uithoude dat er libbet. Omdat ik daarmee aanweer hoe ik deze dingen onderzoeken moest, vreeg ik of er naar Jeruzalem woe om daar over deze zaak berocht te worden. Maar Paulus ging in hege beroep en woe onder arrest blijven aan de beslissing van zijn majesteit. Daarom joeg ik wader hem vast te houden, ont ik hem naar de keizer sturen kan. Toen zei Agrippa tegen Festus: ik woe zelfs die man ook wel arresteren. Festus antwoordde: man, zullen jou hem jaren. De oordeldijs kwamen Agrippa en Bernice met grote stage en gingen in de ontvangstcel met de hege officieren en de hege rein van de stad bij haar. Toen werd Paulus op wader van Festus verbracht. Festus spreek: koning Agrippa, en jemme alle jaren dit hier muis binnen. Hier zocht jemme de man dat alle Joden in Jeruzalem en jere mij oor aanwest hebben, wil ze schreeuwden dat er net langer in leven blijven mocht. Maar ik ben ta het inzicht komen dat er niet te dienen had dat de deerstraf opsteert. En omdat hij zelfs hem op zijn majesteit beroepen had, ben ik van doel hem daarheen te sturen. Maar nu kan ik zijn majesteit niet met wissigheid over hem schreeuwen. Daarom heb ik hem van je gebracht en vooral voor jou, koning Agrippa, dan heb ik vaak zijn aanrin van het onderzoek wat dat ik schreeuwen kan. Want het lijkt me dwars om een arrestant te sturen zonder tegelijk aan te gaan wat er van beschuldigen is. Haadstik 26.
Agrippa zei tegen Paulus, nou mij je jouw zaak bepleitje. Nu stutst Paulus de haan op en spreekt als zijn verantwoording. Koning Agrippa, ik acht mezelf een gelukkig mensje dat ik mijn jood voor jou verantwoord je mij over alles dat de Joden mij van beschuldigen. Omdat jou een eerste kenner bent van alle gebroeken en strijdvragen bij de Joden. Daarom verziek je ik jou mij geduldig aan te jaren. Nou dan, alle Joden weten hoe mijn levenswijze van jongs af altijd een west had onder mijn volk en in Jeruzalem. Ze kennen mij al weet hoe lang en weten, als het maar wijzen willen, dat ik nevens de stijlste richting van uw godsdienst als fariseer leven heb. En dat ik hier nou voor het recht steen, dat is omdat ik verwacht je dat God u jaan zal wat er uw verraden te zijn had. Daar is het uw tolve stammenvolk ek om te redden, als het dag en nacht aan één wijk God zinnet. Om die verwachting kleien de Joden mee aan, o koning. Waarom is het nevens me onmogelijk te leven dat God deerden opwekt? Ik meende dan dat het mijn plicht was zo volle mogelijk in te gaan in de naam van Jezus de Nazareër. Dat heb ik ook gedaan in Jeruzalem. Manig christen heb ik mijn machtiging van de hege priesters in de cel opsluiten laten en als ze de deerstraf kregen, heb ik daar vaststemd. In alle synagogen heb ik ze wit hoe vaak afstraft om ze te lastertaal te dwingen. Als een wild heb ik niet zien haar tieren en ze vervolgen ont in de steden om uitens. Doet ik daarvoor naar Damascus reizen, mijn volmacht en in opdracht van de hege priesters, heb ik ook koning onderwijs midden op het dag een lucht uit de hemel zien, nog kleerder als de zinnen, dat mij en mijn reisgenoten omskiende. Wie liet nu zal ik jij over de grond vallen, en doe jij de ik een stem in de taal van de Joden tegen mij zeggen, Saul, Saul, waarom vervolgest u mij? Het valt je net ta om tegen de prikkelstok in te slaan. Ik vrege, waar ben je, o Heer? En de Heere antwoordde, ik ben Jezus, die sto vervolgest. Maar kom, geen op die voeten staan, want hiervoor ben ik die verskind. Om die aan te wezen als tjenstfeind en als getuige, dat mij nog zien hast, en als getuige van wat ik die nog zien laten zal. Want ik zal die redden uit dit volk en uit alle andere volken, dat ik die hinnen sturen zal. Om haar in de eigen iepen te maken en ze haar bekeren van het zuster tot het licht en van de macht van de duivel tot God. En dat ze, terug in mij te leeuwen, verjouwing krijgen voor haar zonden en een aanpart in het erfschip met Gods volk. Daarom heb ik, koning Agrippa, mij altijd houden aan dat hemels visioen. Ja, ik heb eerst aan de inwoners van Damascus en Jeruzalem, doe in het hele Joadske land en aan de andere volken aanzien dat ze berouw hebben moesten en haar tot God bekeren en libje likos bij de bekering past. Daarom hebben de Joden mij in de tempel oppakt en bezocht mij te vermoorden. Maar God had mij geholpen, daardoor heb ik ontnota op voeten houden en jou mijn getuigenis aan elke een. Daarbij zis ik oors niet als wat de profeten en Mozes aanzien hebben. Dat komen zo, dat de Messias leien zo en dat er als eerst verrieste van de deerden het lucht verkundigen zou aan dit volk en aan de andere volken. Wils Paulus hem zou verantwoorden, raad Festus luid, jou slaan het terug, Paulus, al die geleerdheid is jou in een holle slijn. Maar Paulus antwoordde, excellentie Festus, ik sla net terug, maar ik spreek wiere en verstandige taal. De koning weet je er eens ook wel van. Ik spreek dan in alle vrijmoedigens tegen hem, want ik ben er wist van dat al die dingen net aan hem voorbij gaan binnen. Het had hem eens net in een uithoeken afspelen. Leeuwen jou de profeten, koning Agrippa? Ik weet dat jou zal leeuwen. Agrippa zei tegen Paulus, jou zonen mij haast bepraten om christen te worden. Toen zei Paulus, ik zou er God wel om smeken willen dat hier of let, net alleen jou, maar al mijn taharkers van nou zou worden mochten lik als ik ben, op deze boeiensnij dan. Toen ging de koning overeen met de gouverneur en Bernice en de lui die er mij hadden zitten. En onder het voortgaan praten ze mij een war. Ze zeiden, die man dacht niet dat de deerstraf of gevangenschap opsteert. Agrippa zei tegen Festus, die man heel vrij wezen kennen, als er hem net op de keizer beroppen heer. Haadstik 27.
Doet het besluit vallen wie dat we afvaren zonen naar Italië, waar Paulus en nog een mannig oor gevangenen oordroegen aan een kapitein van het keizerlijk bataljon die Julius heet. We gingen aan boord van een schip uit Adramitium dat de havenplakken van Azië ontwaan zou en stutsen van wal. De Macedoniër Aristarchus uit Thessalonica wie bij ons. De oorreis roenen wie de haven van Sidon in en Julius, die Paulus vriendelijk behandelde, joeg hem vrij om zijn vrienden op te zoeken om daar wat op behaal te komen. Daarbij stutsen we van wal en zielden onder Cyprus langs, om wie in de wind henen. En doet wie de zee bij Cilicië en Pamphylië oorstutsen wienen, kwamen we te Myra in Lycië aan. Daar trof de kapitein een schip uit Alexandrië, dat onderwijs wie naar Italië en hij liet ons daarop oorstappen. Dagenlang einden we souverneerd en met leien kwamen we op de hechte van Knidos. Doe voeren we, omdat we de wien net meehenen, onder Kretalans op de hechte van Salmone en nadat we daar met leien aan voorbijzield wienen, kwamen we op een plak dat goede haven jet. Daar lei de stad Lasea dichterbij. Omdat we al vrij wat tijd verspillen henen en het varen al noordelijk waard, de Festus-dy wie ekkel voorbij, was kage Paulus hadden. Hij zei, mannen, ik zag aankomen dat dit een reis wordt met ongemakken en gans skeer. Net alleen voor de vracht en het schip, maar ook voor uzelfs. Maar de officier hier meer fiducie in de stuurman en de skipper als in de woorden van Paulus. Omdat de haven net gadelijk wie om daar winters oor te blijven, verklaren de meesten haar daarvoor daar wij in zee te stekken om te zien of ze vaak in Phoenix komen en daar oorwinterje kunnen. Dat wie een haven op Kreta, die het iepen leidt naar het zuidwesten en naar het noordwesten. Doet er eenzelfde zuidenwind begon te waaien, meenden ze dat haar opzet slagjes zou. Ze lichten het anker en zielden duin onder Kreta langs. Maar het dwarre maar even, toen barstte er van het eiland aan een stormwind los, die Euraquilo, de noordeester, jet. Het schip waar mij sleept, het kon de kop net meer in de wind houden. Zo dwaande joegen wie het oor en lieten ons maar druwen. Doet wie in de leite van een eilandje voeren, dat Clauda heet, kon wie maar met leien baas worden oer de sloep. Doet ze die aan boord heist heen, boenden ze bij wijze van needmaatregel kabels om het schip. En omdat ze bang wienen op een sirte te slaan, maakten ze de druwankers los en lieten haar zo druwen. Omdat de storm u slim tramteerde, smeerten ze de oorredijs vracht overboord en de tredde dijs smeerten ze met eigen handen de takkelage in zee. Doet er dagenlang geen zinnen of sterren te bespeuren wienen en de storm volleindig op ons aanvoel, waard ons laatste beetje hoop dat we libben der aanrijden zoenen, jonken lietsen wij. Omdat al gans en skoft net een der eten terugkrijgen kon, ging Paulus doe midden tussen haar steen en zei, mannen, je me hienen naar mij hartje en net van Kreta afvaren matten. Dan hienen jem dit ongemak en deze skeer besparje kennen. Maar ek nou nog trunje ik jemme aan de moordveren net heen te litten, want net een van jemme zal het leven daarbij verspilje. Enkel het schip giet ferlern. Want vannacht is mij een engel verschijnd van de God aan wat ik jer en die ik ken je. Die zei, wees net bang, Paulus, du mast voor de keizer verschijnen en nou had God die joen dat het leven van die reisgenoten sparren worden zal. Daarom mannen, houd maar moed, ik betrouw op God dat alles zo komen zal als het mij zijn is. Maar we moeten eerst op het een of andere eiland rennen. Het wie al de 14e nachts dat we daar op de Adriatische Zee omdobberen, doe vernamen de zeelui om middernacht heen dat er land dichterbij kwam. Maar het leed peilden ze 20 fiem. En als ze verderop peilden ze weer en kwamen op 15 fiem. Om te bang wienen dat we op de klippen rennen zouden, brachten ze van het achterskip 4 ankers uit en woonden wel dat het maar die werd. Doet de zeelui bezochten van het schip aan te komen en de sloep in zee zakje lieten, zat het hier om ze echt uit het vaarschip ankers uitbrengen wonen, zei Paulus tegen de officier en de soldaten,
als die mannen net op het schip blijven, kunnen jemme het libben er net afbrengen. Doe kappen de soldaten de touwen van de sloep terug en lieten die in zee vallen. Toen het begon te dagen, stier Paulus daar bij alle mensen op aan om wat eten te nemen. Hij zei, het is juist al de 14e dag dat jemme in spanning zitten en het volhouden om niet geen eten te broeken. Daarom steen ik er bij jemme op aan om wat te eten. Dat is ommers jemme behaald. Want er zal van net één van jemme een heer van de holle ferlern gaan. Doet er dat zijn hij, nam er breed, dankte God in het bijwijzen van alle geren, rekket en begon te eten. Toen kregen ze alle geren weer moed en namen zelfs ek wat eten. Alles mij en waar wienen wie met 276 man aan boord. Doet ze haar zaad eten henen, maken ze het schip lichter door het naad in zee te smieten. Doet de dag wat, konden ze het land dat ze wienen net thuis brengen. Maar ze bespeurden een baai met een strand en besleten dat als het haar een slagje woe, daar het schip op te zetten. Ze kappen de ankers en lieten die in zee. Tegelijk gingen ze de riemen van het stuurrad losmaken, ze zetten de fok op en hellen die verder wind en hadden aan op het strand. Doet ze op een zandbank rekken, lieten ze het schip daarop vastrennen. De vooreind vleeg erop en bleef onverwrikbaar zitten, maar de achtereind breek daaraf door het geweld van het water. De soldaten praten aan de gevangenen om hals te brengen, dat maar net één van hen voortzwemmen en ontkomen zou. Maar de officier, die Paulus het libben redden wou, leidt daar het neer op. Hij zei dat elk die zwemmen kon eerst overboord springen en aan land gaan moest, en dat de oren dat beziekje moesten op planken en wrakhout van het schip. En zo binnen ze alle jaren behâlden aan wal komen. Haadstik 28. Eerst doet wie goed en wol aan de wal wienen, waren wie gewaar dat het eiland Malta heet. De bewoners wienen boetenweenstig vriendelijk ten us. Ze zetten een groot vuur aan en lieten us daar alle jaren mee omheen zitten, omdat het begon te regenen en omdat het koud werd. Doet Paulus nou een bosk prikkenbien waar zocht hier en die op het vuur smeert, kwam er toch de hitte een nieren uitkroepen die het hem vastbiedt in zijn haan. Doet de eilanders het beest nog zijn haan hingen zeggen, zijnen ze tjinnen waar, die man is grift een moordner, want nou is er aan de zee ontkomen en nog wil de geruchtigheid hem net in libben litten. Maar Paulus slingerde het beest van hem aan in het vuur en daar kwam hem niet van oer. Ze verwachten dat er opzwollen of in een del vallen zou, maar doet ze gans een skoft wachten heen en zeggen dat er daar niet bijzonders van schiepen, kwamen ze te oren gedachten en zeiden dat er een God weer. Net zo vier van dat plak hier de bestuurder van het eiland, Publius, zijn boetenplaats. Daar joeg us onderdak en onthelde us 3 dagen lang als zijn gasten. Nou lei Publius zijn Heit met de koorts en met de loop op bed, maar Paulus ging naar hem toe, die in gebed, lei hem de handen op en maakte hem zo beter. Na tijd kwamen de oren op het eiland die wat mankeerden ek bij hem en ze waren beter. Die zetten us dan ek wakker heeg en doet wie afvoeren, joegen ze us van alles mee, dat wie verlet van henen. Doet er 3 mannen omwienen voeren wie weer aan met een schip dat die winters op het eiland oorbleven wie. Het kwam uit Alexandrië en hier als boegbeeld de Dioscoren. We roenen de haven van Syracuse in en bleven daar 3 dagen. Daarbij voerden we onder de kust langs en kwamen in Rhegium. Troch dat de oren dijs de wind zuidwaarts kwamen we na 2 dagen varen al in Puteoli. Daar troffen we christenen, die het us uitnodigen om zondagen bij hen te blijven. En zo gingen we dan eindlings en ten laatste naar Rome. Ook daarbij kwamen de gemeenteleden die het al van us jet henen us te meten, on forum Appii en tres taberneta. Doet Paulus haar zeg, danke er God, en kriegen een nieuwe moed. Doet we in Rome aankomen winnen, kreeg Paulus vrij om op hemzelf te wennen, met een soldaat die de wacht oer hem houden moest. 3 dagen later raad Paulus de faraonmannen van de Joden bij hem. Doet die bien waar winnen, zeiertjen harren, mannen, broren,
Alhoewel ik niet misdien haft in het volk of de gebruiken van uw voorvaars, ben ik dochs uit Jeruzalem wij als gevangenen uitleveren aan de Romeinen. Doet die mij voor het verhoor aanhenen, wouden ze mij loslaten, omdat ik niet dien heer dat de deerstraf opsteert. Maar omdat de Joden dat zijn ingangen, koe ik net als mij op de keizer beroppen. Dat wie net om mijn volk hier of daarvan te beschuldigen. Dat weer dus de reden dat ik daarom verzocht heb, jimme sjen en tasprekken te maaien. Want om de hopen van Israël draag ik deze boeiens. Doe zijn de oren in hem, wie hebben geen brieven over jou uit Judea kregen. En er is hier likkemin een van de bronnen aankomen die wat verkeers over jou te melden of te vertellen hier. Maar wie zouden al graag van jou jaren willen, wat je opvattingen binnen. Want van die secte is dus bekend dat die overal op zinspraak stuitert. Ze stelden het die bij hem en kwamen toen nog machtiger bij hem in het huis dat er te hadden. Hij joeg van morgens hier aan jongs laat uitles en getuigde van het rijk van God, wilst er bezocht haar voor Jezus te winnen, maar een beropt op de wet van Mozes en de profeten. Gewoon lieten haar toch zijn woorden overtuigen, oren wonen er net aan. Ze konden het net maaien waar eens worden en gongen uten waar. Nadat Paulus nog dit ene woord zijn hier, het is weer wat de Heilige Geest door de profeet Jesaja in uw voorvaars sprutsen had. Geen naar dit volk ta en sis. Je zullen jaren en daar niet van begrijpen. Je zullen sjen en niet gewaar worden. Want het hart van dit volk is verhudden worden. Haar eeren binnen hutjarig worden. En de eigen hebben ze dichtkniept, bang als ze binnen, dat ze mij de eigen sjen en mij de eeren jaren zonen en mij het hart begrijpen en haar bekeren, en dat ik ze dan beter meidje zoe. Je moet dus wel weten dat dit goddelijk heilsboodschap nou naar de orenvolken stuurd is. En die zullen er al naar jaren. Hij bleef voluit 2 uur in een eigen hierhuis te wonen, en elk die bij hem kwam, noege er erin. Hij verkondigde haar het rijk van God en joeg zijn onderjocht over de Heer Jezus Christus, in volle vrijmoedigheid en onbehinderd.